Goedemorgen, ik ben Theo Swinkels. Ik woon in Venray samen met mijn man en ik ben lid van de VVD. In de gemeenteraadsverkiezingen sta ik op nummer 28 op de lijst. Dus ik heb nog wat stemmen nodig. Laat ik beginnen met het standpunt dat wij het COC-stembuisakkoord 2022 niet zullen ondertekenen. Maar daarmee is niet gezegd dat wij er niets mee doen. Ons verkiezingsprogramma is zorgvuldig samengesteld en door de VVD-leden die in de gemeente Venray wonen vastgesteld. Daarin gaan wij uit van gelijkwaardigheid van personen. We werken aan emancipatie van groepen of personen. We vinden dat discriminatie van wie dan ook, op welke grond dan ook, gewoon niet kan. Hele concrete actiepunten met betrekking tot de LHBTI-gemeenschap staan niet in ons programma. Maar dat geldt ook voor andere groepen. Wij willen op basis van onze liberale beginselen onze bijdrage leveren om in voorkomende gevallen problemen aan te pakken. Wij denken volledig inclusief. In het stembuisakkoord staan sympathieke opvattingen. De vertrekpunten waarop deze gebaseerd zijn, staan ook in ons verkiezingsprogramma. Ook wij willen de veiligheid bevorderen. We hebben aandacht voor jongeren en ouderen. En we willen kwetsbare groepen, waar nodig, helpen, steunen. We willen een goed voorbeeld geven, kansen bieden en ruimte bieden aan initiatieven uit de samenleving. Maar we willen er ook voor waken dat we symboolpolitiek bedrijven. We kunnen ons voorstellen dat er op basis van de tekst van dit akkoord in de komende raadsperiode op onderdelen concrete plannen worden ontwikkeld. Kan door colleges zijn, kan door alle partijen zijn. Wij zien dan in Venray kansen voor een raadsbrede samenwerking. In dat proces zullen we samen de mogelijkheden van de gemeente benutten. Wat beperkt ons nu in dit akkoord? Er wordt gevraagd om de huidige financieringsbijdrage aan de regenbooggemeente, die de Rijksoverheid nu geeft, te garanderen door deze bij voorbaat over te nemen. Dat kunnen wij niet zomaar beloven. Verder is het dat politie, scholen, zorgorganisaties, instanties, werkgevers, ze hebben ieder een eigen verantwoordelijkheid. Zij werken vaak over de gemeentegrenzen heen. Zij dienen zich alle aan de wet te houden. Ze moeten zorgvuldig omgaan met klachten. Bij strafbare zaken beschikken wij over de politie en over het Openbaar Ministerie. Daar moet de politiek zich niet direct in mengen, maar zorgen voor goede wet en regelgeving. Dat brengt mij bij de landelijke politiek. Want veel zaken die er in het akkoord staan, moeten wat ons betreft landelijk goed geregeld worden. In mijn persoonlijke en maatschappelijke activiteiten voor een betere positie van onze gemeenschap kwam ik al vroeg op het pad van de VVD. De VVD stond samen met D66 en de Partij van de Arbeid aan de wieg van de verandering van de pensioenwetgeving en van de openstelling van de burgerlijk huwelijk voor personen van hetzelfde geslacht. De VVD tekende ook het Roze Regenboogakkoord, met landelijke actiepunten, waaronder het aanpakken van discriminatie en het voorkomen van geweld tegen LHBTI-personen. We zijn niet klaar. Wetgeving voor meer ouderschap, het aanstellen van een nationaal coördinator tegen homogeweld, een wettelijk verbod op het weigeren van homoseksuele scholieren en het strafbaar stellen van homogenezers, het staat allemaal op de agenda. Het vraagt ook tijd, want het schuurt met andere wet en regelgeving. Doen we het in Venray goed? Nou, we hijsen de vlag, we staan hier. Met kracht en sturing uit de gemeenschap kregen wij het Respecton monument. Als rolmodel heb ik geen last ervaren. Ik voel me een gerespecteerd burger. Dat LHBTI-jongeren wellicht in bovengemiddelde aantallen Venray iets eerder verlaten, ja, dat kan. Goed, ze gaan ook gewoon ergens anders wonen omdat ze daar studeren. Venray als kleine plattelandstad heeft ze gewoonweg minder te bieden. Maar wat ik ook zie, ze komen hier graag terug en voelen zich hier welkom. Dan constateer ik dat er al heel veel is bereikt en het maakt me sterk om een bijdrage te leveren aan de verdere noodzakelijke stappen. En daar staat de VVD Venray voor. Dank u. Goedemorgen, mijn naam is Ineke Grotemaat. Ik ben lid van de Partij van de Arbeid. Ik sta op nummer 14 op onze lijst. De PvdA zet zich al jaar en dag in voor inclusie, is net ook al door Theo genoemd. Ook bij PvdA Venray staat het natuurlijk hoog op de lijst. Wij werken ernaar om een veilige omgeving voor iedereen te bieden. Hierbij moeten de LHBTI en andere organisaties binnen onze gemeente al het mogelijke hulp krijgen om optimaal hun werk te kunnen doen.
Door de minder bekende groepen uit de LHBTI-gemeenschap te erkennen, willen we dit taboe hierom doorbreken. Transmensen en intersexe mensen, die zijn er en dat moet de gemeente openlijk erkennen. Dit kan de desbetreffende mensen een steuntje in de rug geven. Een goed voorbeeld zou zijn om eventueel les te geven over de LHBTI-gemeenschap op het Rijland College of op de basisscholen kan de acceptatie van de gemeenschap bevorderen. Ik weet in het verleden uit het COC dat er ook docenten waren die dat voor hun rekening namen. Dit zien we dan ook graag gebeuren en wij helpen graag daar waar nodig is en om dat goed waar te kunnen maken. Als je een sociaal inclusief beleid voert, verbeter je de leefomstandigheden voor iedereen die in Venray woont. Denk daarbij ook aan arbeidsmigranten, ouderen, doorstromers en jongeren. Bij dat beleid hoort ook een meldpunt. Een meldpunt waar mensen die zich onveilig voelen dat kunnen melden. Dan kan de gemeente de juiste stappen zetten om Venray veilig te houden. Ook is Venray op dit moment druk bezig met het opstellen van een inclusieagenda. Hieraan nemen verschillende belangenverenigingen deel, zoals burgers en ook politici en anderen. Ja, iedereen die maar wil. Je kunt je daar ook voor opgeven via de gemeente. Ook de PvdA neemt hier al vanaf het begin aan deel aan die werkgroep. Want uiteindelijk moet er dan binnenkort een voorstel liggen voor een gedragen inclusieagenda. Natuurlijk is het dan aan ons als politieke partijen om erop toe te zien dat die agenda ook goed wordt uitgevoerd. Wij zullen dat zeker ook doen. Ook het gebruik van een rozenloper-certificaat binnen onze gemeente kan een inclusiebeleid ook bevorderen, aangezien onze gemeente behoorlijk aan het vergrijzen is en dus meer mensen goede zorg nodig hebben. Die zorg moet dan natuurlijk ook zo inclusief mogelijk zijn. Ik zie onze partij dan ook zeker een voorloper zijn om de komende 4 jaar naar een sociaal, inclusief en roze beleid toe te werken. Wij hebben als partij het voordeel dat we een divers genoeg team hebben. Zo kunnen we al het beleid wat gaat komen eerst toetsen binnen ons team, al voordat we erover gaan stemmen. Dat is wat wij willen als Partij van de Arbeid Venray. Dank u wel. Mijn naam is Bernie Vlierop, lijst 5, nummer 3. En afgelopen jaren ben ik volop intensief bezig geweest met een inclusieve samenleving. Ik maak ook deel uit van de werkgroep rondom de All-Inclusie-agenda. En dan maken we ons sterk voor allemaal. Samenwerken Venray, een partij waar diversiteit hoog in het vaandel staat en iedereen meetelt. Iedereen heeft een eigen talent en kwaliteit. En daarbij telt het niet mee voor welke afkomst, geslacht, geaardheid je bent. Of je een lichamelijke of geestelijke beperking hebt. Nee, Samenwerken Venray staat open voor iedereen. En weigert dan ook mensen in een bepaalde hoek of een hokje te duwen. De kracht van elk individu hebben wij nodig om in de hedendaagse samenleving te kunnen overleven. Uw stellingen geven een goede leidraad om onze visie te ventileren. Hoe wij denken over het gevoel van samen zijn we gelijk. Samen staan we voor de medemens, want alleen samen kan het anders. En eigenlijk zouden we ons verhaal in Den Haag moeten gaan verkondigen. Het werd al eerder sprekers al gezegd. Want alleen samen kan het anders en alleen samen kunnen wij de verdraagzaamheid laten zegevieren. De vorige coalitie had in haar coalitieprogramma staan om te komen tot een inclusieagenda. Aangezien dit niet van de grond kwam, 2 moties volgden, is uiteindelijk toch de samenstelling van de inclusieagenda samen opgepakt. En we zijn samen op weg om deze agenda samen te stellen. Maar nu is natuurlijk de vraag, wie is samen? En deze vraag kunnen wij niet volledig beantwoorden, want we kunnen niet iedereen kennen. En we hebben jullie nodig om zoveel mogelijk partijen bij elkaar te brengen om de inhoud van de inclusieagenda vorm te geven. De inclusieagenda is breed en gaat verder dan het LHBTI-beleid. Maar het is een onderdeel van het geheel en geen specifieke doelgroepbeleid, waarvoor de gemeente Venray ook bewust heeft gekozen. Samenwerken Venray duurt niet om de groepjes, maar samen zijn wij de samenleving. En binnen onze partij hebben we 2 karttrekkers van het LHBTI-beleid, Robert Westheim en Angelique Butsel, voorzitter-secretaris van Respect On. En ik kan u verzekeren dat zij binnen onze partij zich hard maken voor de belangen van de LHBTI-medemens. Maar jullie zullen ook begrijpen dat het benaderen van de minder zichtbare groepen niet zo makkelijk is. Samen kan het alleen anders. Want samen weten wij de groepen te vinden en Samenwerken Venray heeft dan een probleem met het woord groepen. Want met groepen suggereer je dat er al kampen zijn. Wij zijn juist voorstander om samen iedereen erbij te betrekken. De mate van normen en waarden
in de hedendaagse samenleving en de eraan gekoppelde veiligheid baren ons zorgen. De verharding van de maatschappij, het gezonde leefpatroon waarin iedereen meetelt, staat onder grote druk. En mogelijk val ik weer in herhaling, maar de veiligheid van ons allen kunnen we ook als individu of als politieke partijen niet oppakken. De gehele samenleving zal het moeten oppakken en streven naar een samenleving waarin iedereen meetelt en van waarde is. En wederom herhaling, wij kunnen dit niet alleen, maar samen kan het anders. Maar laten we onze ogen ook niet sluiten. We zagen het afgelopen week ook in Horst. Hoe triest wat er op een verbroederingsfeest kan gebeuren. Veiligheid moeten wij samen voor zorgen. En waar nodig moet er hard en doortastend opgetreden worden. Want veiligheid is ons kostbaar goed. Alle inwoners samen gaan we ons inzetten voor het probleem in onze maatschappij. De inclusieagenda biedt ons handvaten en zal ook zeker een bodem bieden voor ons allemaal. De grondhouding vanuit iedereen moet zijn om mee te denken over de nieuwe samenleving. En Samenwerken Venray roept dan ook iedereen op om samen de komende 4 jaar de krachten te bundelen. En daar hebben jullie allen bij nodig. En zoals we de afgelopen periode al gedaan hebben, zullen we ook de komende 4 jaar onze volledige medewerking geven om die inclusieagenda geen archiefdocument te laten worden, maar gaat werken een document wat bij iedereen tussen de oren zit, bij burgers, maar ook zeker bij ambtenaren. En dat geldt ook voor onderwijs, werkgevers, gehandicapten, LHBTI'ers, allochtonen en iedereen nodigen we uit om hier samenwerk van te maken. Op weg naar een samenleving waarin we iedereen uitnodigen om de bijdrage hieraan te leveren. Op weg naar een samenleving waarin we streven naar een inclusieve samenleving waar tolerantie afhangt van je gedrag en niet van je afkomst, huidskleur, fysiek voorkomen of diversiteit. Samenwerken Venray ziet als onze opdracht geen doelgroepenbeleid en behandeling, maar samen de problemen oppakken. Want samen kan het anders. Kies lijst 5 Samenwerking Venray. Dank u wel. Beste mensen. Ik ben zo vrij om aan te nemen dat iedereen wel bekend is met de rol die D66 speelt en gespeeld heeft in de emancipatie van de LHBTI-gemeenschap. Ik denk aan te mogen nemen dat wij daarin een voortrekkersrol genomen hebben met goede ontwikkelingen tot gevolg. Bewustwording, acceptatie en ruimte om het leven te leiden op een manier die voor ieder in het land gewoon zou moeten zijn. Maar we zijn er nog niet. Wellicht nog lang niet. Dat we hier bij elkaar zitten om jullie zorgen te bespreken, zegt erover eigenlijk al genoeg. In onze ideale wereld zou het eigenlijk niet nodig hoeven te zijn. Dus zijn er nog stappen te zetten. Jullie hebben een regenboogstembusakkoord uitgewerkt. Daarin staan in 5 onderwerpen jullie aandachtspunten benoemd. Wij vinden dat allemaal belangrijke aandachtspunten. We onderschrijven die dan ook als onderwerpen waar we attent op moeten zijn, waar we moeten werken en waarop ingespeeld zal moeten worden. Daarover bestaat van ons uit geen misverstand. In datzelfde regenboogstembusakkoord worden echter ook een aantal absolute punten benoemd die niet zo gemakkelijk te bevestigen zijn. Die lijken ons verplichting op te leggen die we niet hier en op deze plaats hard toe kunnen zeggen. Denk aan toezeggingen van financieringen en het opleggen van zaken aan andere organisaties waar wij niet direct invloed op hebben. Daar kunnen we niet helemaal op ingaan. We zullen ons wel met alle mogelijkheden inzetten om alle punten na te streven en te bevorderen. Daar kun je op rekenen, want wij zijn D66. En D66 Venray zal alles doen om daar zaken in waar te maken. Tot slot, we staan nog voor een lange weg om te gaan. We willen die weg samen met jullie bewandelen en daar kunnen jullie zeker op vertrouwen. Zeker bij D66. Mijn naam is Roy Boateng, ik ben 23 jaar oud en ik sta op nummer 17 bij het CDA. En voor het CDA staan we voor respectvol samenleven. Respectvol samenleven geldt voor iedereen hier binnen Venray. Zowel mensen met diverse cultuur of een andere gemeenschap. Wij behoeden iedereen dat we samen veilig hier in Venray kunnen staan. Iedereen moet overal mee kunnen doen, los van hun afkomst, cultuur, kleur of op wie die valt. De samenhorigheid staat hoog in de vaandel hier in Venray en daar strijden we allemaal voor. Bij het CDA is daarom ook iedereen welkom, van elke diversiteit, op wie je valt of waar je vandaan komt. We proberen daarom ook iedereen bij te betrekken. Bij het CDA hebben we heel veel jongeren in diverse culturen, kleuren en gemeenschap. Onze slogan is nogmaals respectvol samenleven voor iedereen. We willen graag meer ontmoetingsplekken creëren voor jongeren waarbij iedereen zichzelf samen kan zijn. En we willen ook graag samen een veilige gemeenschap bieden voor heel Venray. Venray is een bloeiende centrum waarbij we groeien naar iedereen toe. Ik zelf werk als straatcoach hier op straat, zowel in Venray als in de omgeving. En ik merk dat heel veel jongeren naar ons toe komen met hun problemen en dan ga ik met ons in gesprek gaan. Hierbij hoor ik wel heel veel diverse verhalen van thuis en zowel van de jongeren. En hier bij het CDA willen we graag meer straatcoaches bieden, zodat jongeren zichzelf meer veilig kunnen voelen. Zowel in het onderwijs als op straat. Dank jullie wel. Mijn naam is André van Maarschalkerwaard. Ik ben lijsttrekker van GroenLinks. En ik heb een korte boodschap voor jullie.
Want ik heb daar geen 5 minuten voor nodig om dit punt te maken. Iedereen kent wel het verhaal van de 14-jarige Frederik, die door een jongen lastiggevallen werd. Toen ze gevraagd werd, ben je een jongen of een meisje? En ze daar geen antwoord op wou geven, werd ze in elkaar geslagen. En dat is natuurlijk iets wat absoluut onbegrijpelijk, onbeschoft en volstrekt onacceptabel is. Laten we ervoor zorgen, samen met de andere partijen, dat dit soort dingen niet meer voor gaan komen. En zeker niet in Venray. Want in onze samenleving moet iedereen veilig over straat kunnen, ongeacht je achtergrond. GroenLinks heeft inclusiviteit heel hoog in het vaandel staan. En iedereen moet mee kunnen doen in onze samenleving. En voor ons is dat heel vanzelfsprekend. En misschien wel zo vanzelfsprekend dat we er soms wat te weinig aandacht aan besteden. Ook de LHBTI'ers verdienen extra aandacht. En daarom zullen wij ook het akkoord met volle overtuiging ondertekenen. En wij willen als GroenLinks eigenlijk zelfs nog een stapje verder gaan. En we willen, net als bijvoorbeeld Venlo, Weert en Roermond, ook proberen om een regenboogstad te worden. En dat kan ons er ook bij helpen om de ambities in dit akkoord ook waar te maken. Want ik hoop dat de overheid ook in de toekomst er geld voor vrij blijft maken om meer aandacht voor de LHBTI'ers te hebben. Venray Lokaal vindt dat iedereen in Venray kan zijn wie die wil zijn. Waar je ook vandaan komt of hoe je ook identificeert of waar je op valt. Iedereen moet overal aan mee kunnen doen. Dat betekent dat we gaan voor een volledig inclusief Venray met een plan waar concreet in staat hoe de gemeente ervoor zorgt dat iedereen erbij hoort en gelijk is. Dit is iets wat we in de basis van onze partij hebben opgenomen. We hebben de afgelopen jaren goed gereflecteerd en goed gekeken wat onze leden bindt. Er zijn 5 basispijlers uitgekomen waar algehele inclusie een heel belangrijk onderdeel van is. Inclusie van mensen uit de LHBTI-community speelt hier ook een belangrijke rol in. Dat is iets waar ik mij als biseksuele vrouw ook extra verwant mee voel en me de komende jaren vanuit Venray Lokaal ook hard voor zal gaan maken. Ik hoop dan ook dat ik vanuit mijn politieke functie een rol kan spelen om awareness te creëren voor deze doelgroep. Zodat wij als partij in de politiek het juiste voorbeeld kunnen geven. Dat daar nog stappen in te zetten zijn, hoor ik terug vanuit de community. Maar dat er ook al zaken goed gaan, is ook een gehoord signaal. Dat betekent niet dat we achterover kunnen leunen, want vooral dat wat je niet hoort en ziet, is waar vaak nog een uitdaging zit. Daar zijn nog stappen in te zetten, maar wel met draagvlak vanuit de community. Zo hebben we ons de afgelopen jaren ontzettend hard gemaakt voor een inclusieagenda in onze gemeente. Inclusie op alle vlakken. Ondanks dat de gemeente hier in eerste instantie geen gehoor aan wilde geven, hebben we zelf een raadswerkgroep opgestart om dit toch te realiseren. In samenwerking met LHBTI-stichting Coming In wordt er momenteel hard gewerkt aan een goede vertegenwoordiging van de gemeenschap in de inclusieagenda. Daarnaast moeten we ook op passende momenten aandacht vragen voor acceptatie en de belevingswereld van de gemeenschap. Zo vroeg ik in de commissie Leven aandacht voor Coming Out Day. Omdat veel mensen in ieders omgeving mogelijk moeite hebben met zichzelf te kunnen zijn of zichzelf echt te kunnen uiten. Dat is ontzettend pijnlijk. De komende periode moeten deze plannen in de inclusieagenda tot uitvoering worden gebracht. Dit betekent concreet dat wij als partij echt vinger aan de pols zullen houden of de vastgelegde afspraken ook daadwerkelijk worden uitgevoerd. Ook zullen we kijken welke concrete acties er gewenst zijn vanuit de community in onze gemeente. En welke rol wij als partij of politieke partijen hierin kunnen spelen. We hebben ook niet alle kennis in huis en zullen daarom ook op zoek gaan naar welke tools we kunnen gebruiken en passend zijn om een veilige plek te creëren voor LHBTI-personen. We willen eraan bijdragen dat iedereen zich veilig kan voelen en zichzelf mag en kan zijn. Om dit te realiseren zullen we met Stichting Coming In gesprek gaan, maar vooral ook met de community. Zo zullen we aandacht besteden om mensen te bereiken die je niet hoort. Dat kunnen mensen zijn die zich nog niet zeker of veilig genoeg voelen om zichzelf te zijn. Maar ook onderbelichte doelgroepen zoals transgenders, intersexen, ouderen en asielzoekers. Buiten kijf staat voor Venray Lokaal dat we ons in gaan zetten voor een inclusief Venray. Daarvoor is voorlichting op middelbare scholen zeker van belang. En dit moet dan ook in stand worden gehouden. Om blijvend aandacht te vragen en geven en begrip te verbreden. Dat begint al op een jonge leeftijd.
Het is goed om een duidelijke inventarisatie te hebben over wat de wensen zijn en wat wij kunnen doen om dit te realiseren. Daar moeten passende middelen op worden afgestemd. Momenteel is er nog onvoldoende kennis om concrete middelen toe te wijzen. We willen eerst dat de juiste kennis en ervaringen goed worden geïnventariseerd, zodat wij draagvlak kunnen creëren binnen de community en de juiste stappen kunnen zetten met het beste resultaat voor Venray. Want een goed resultaat, dat is waar we uiteindelijk allemaal baat bij hebben. Het stuk van Movisie, Regenbooggids voor gemeenten, bevat een duidelijk stappenplan wat we hiervoor zullen gaan raadplegen. Begin het bij het begin, om het beste resultaat te bereiken. Daarna kunnen we ook de juiste organisaties aanhaken om resultaten te boeken. Van politie, oudere instellingen tot middelbare scholen en organisaties waar we tot nog toe niet aan gedacht hebben. Kortom, we gaan er dus voor. Iedereen mag zijn wie die wil zijn en verdient respect. Met een concreet en passend plan voor het beste resultaat. Venray Lokaal, lijst 2.